stel u alleen maar de leden van de stuurgroep voor. Allereerst begin ik, ere wie ere toekomt, de enige dame in de stuurgroep, Helene de Grote. Zij leidt de werkgroep personeel. Zij is dus verantwoordelijk voor het vinden van heel veel mensen om ons op die historische 3 juli aanstaande door het werk heen te helpen. Dan volgt het hoofd van de administratie en tevens secretaris van de stuurgroep, Theo Koenen. Hij is tegelijkertijd gemeentesecretaris van de gemeente Leuth. Hij heeft voor 10 jaar al deelgenomen aan de stuurgroep OLS Maas-Mechelen. 1984 was dat. Hij is ook lid van het SAS, de Stichting Steun aan het Schutters- en Gildewezen. We hebben dan vervolgens de heer burgemeester van de stad Dilse-Stockholm, Hubert Ramakers. Voorzitter van de werkgroep Overheid en Verkeer. We hebben dan onze financiënminister, dat is de heer Hubert Wijnen, hier aanwezig. Hij heeft nog niet veel geld om bij te houden, maar hij zal dat beetje wat hij heeft heel serieus bijhouden. We hebben dan als ondervoorzitter van de stuurgroep en tegelijkertijd hoofd van de Public Relations, Gerard Vijke, die het welkomstwoord u heeft toegestuurd. De afwezigen zijn Rutte Wim, hoofd van de werkgroep Eten en Drinken. Met een deftig woord noemt men dat catering. Maar de notaris vond dat maar geen woord om te gebruiken. We hebben het dan ook niet gebruikt. We hebben afwezig de heer Gabriel Boetsen, hoofd van de werkgroep Materiaal. Verantwoordelijk dus voor alle aankopen, alle leningen en alle krijgen. We hebben afwezig de heer Theo Voorter, hoofd van de werkgroep Terrein en Techniek. De man die de grote verantwoordelijkheid draagt voor de volledige organisatie van het terrein. Vandaag weerhouden door de dienst. Hij is militair. We hebben dan als raadgever van de federatie de heer Frank en Edmond, ook verhinderd. En we hebben dan als laatste Tony Mostert, verantwoordelijk voor de inrichting van de stoet. Binnen het kader van het OLS hebben wij eigenlijk moeten zorgen voor de creatie van een logo. We zijn eigenlijk fier dat we dat vandaag aan u kunnen voorstellen. Wij zouden dat logo nu willen cadeau doen aan de man die voor ons eigenlijk het zinnebeeld is van de gemeenschap. En dat noem ik de burgemeester Ramakers. Waarvan ik hoop dat dit logo in zijn bureel voor alle bezoekers die hij ontvangt een symbool mogen zijn. Wij schenken dit aan de heer burgemeester. Meneer de burgemeester, alsjeblieft. Krijgen we de schutterijen die betrokken zijn bij de lange parade. Sint-Martinus Hilsen. Nummer 3. Sint-Martinus Gilde Eck.
5. Sint-Hubertus Kessel. Nummer 4. Sint-Jozef Voorbach. Nummer 7. Sint-Sebastianus Laar. Kempen is een van onze hoofdsponsors en zij hebben deze prachtige accommodatie voor ons ter beschikking gesteld. Geachte aanwezigen, niets liet voorzien dat de Koninklijke Schutterij Sint Elisabeth van Stokkum
zo snel de geschiedenis zou ingaan als winnaar van het 77e Oud-Limburgs Schuttersfeest op die winderige zaterdag van 10 juli 1993 in Koningsbos ter Bosch. Eén zaak kunnen wij niet voor zorgen, maar wij hopen in ieder geval dat de weergenoten ons op 3 juli goed gezind zijn en dan wordt ook het OLS een topper van formaat. Wij hopen het in ieder geval van ganse harte. Dank u wel. Hartelijk dank voor uw belangstelling en uw aandacht. En ik wens Sint-Elisabeth Stoppen een goed OLS 1994. Goed weer, wat ook belangrijk is. Een goed feest waar men elkaar kan ontmoeten. En hopelijk dat ook de financiën een gunstig beeld na 3 juli in Stoppen vertonen. Bedankt. gemeenschap van geest, als hartelijkheid en mededogen u iets zeggen, maak dan een vruchten van bloemen door jene
samenhorigheid en eensgezindheid. Geef niet toe aan partijzucht en de heiligheid, maar hap in ootmoed de ander hoger dan uzelf. Laat niemand alleen zijn eigen belangen behartigen, maar liever die van zijn naaste. Die gezindheid moet onder u heersen, welke Jezus Christus bezielt. Dat zover deze lezen, zo spreekt de Heer. En laten we samen met alle christenen die vandaag bijeenkomen in zoveel rechten het geloof van onze kerk beleiden. Wij willen dat de ouderen onder ons mogen terugzien op een vruchtbaar leven en hun ervaring ten dienste stellen van al onze medemensen. Laat ons bidden. Dienen is een taak van alle gildebroeders, in het bijzonder die van de jongsten. Bezien alle gildebroeders met de geest van dienstbaarheid, hulpvaardigheid en trouw tot heil van de medemensen. Laat ons bidden. Zij almachtige rechter, de zegen uitgesproken, het lot gehogen en aan zijn leerlingen gegeven met de woorden. Neem en eet hiervan gij al, want dit is mijn lichaam dat voor u gegeven wordt. Zaligheid genodigd zijn tot de maaltijd van onze Heer, om in deze tijd getuige te zijn van de vreugde en de goedheid van het evangelie. Zie het lam Gods dat wegneemt de zonden der wereld. Heer, ik ben niet krachtig dat gij van mij, maar ik kan van u. Dames en heren, rest mij nog enkele woorden van dank te spreken, in het bijzonder aan de eerwaarde heer consultanten en zeker voor onze eigen monseigneur Schut. Ik dank ook heel hartelijk Sandro dat op voortreffelijke wijze deze beschrijving heeft opgeluisterd. Ik dank zeker de leden van de Schudde die met zoveel stijl dit hebben bijdragen aan deze mooie viering. Ik dank ook zeker al heel hartelijk hoe we enthousiast meedoen. We verlaten nu de kerk, want we gaan een Limburgs volkslied zingen. Dat gaan we buiten doen, waar wij gesteund worden door de koninklijke harmonie Sint Elisabeth. Zo zegen u de almachtige God, de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. En gaat u alle leven in vrede. Mijn naam.
dat hebben we inderdaad gezegd, maar ze hebben we niet volledig gezegd wat er ging gebeuren. Dus ik neem dat aan en ik hoor dan van nu wel wat ik er later nu moet aanvangen eventueel. Dat de meeste wel moeten horen. Ja, goed, ja. In naam van het organisatiebestuur van het OLS 94 heet ik u allen hartelijk welkom op het 78e Oud-Limburg Schuttersfeest hier te Stockholm. Zoals gebruikelijk bij elk OLS-feest gaat de officiële opening gepaard met enkele korte toespraken. Graag geef ik dan ook het woord aan de heer Jo Ulrichs, voorzitter van de Koninklijke Schutterij Sint-Elisabeth van Stockholm en tevens voorzitter van de stuurgroep OLS 94. Geachte aanwezigen, als ik hier vandaag voor u mag staan en het woord voeren, heb ik dat te danken aan het feit dat 6 mensen van de Koninklijke Schutterij Sint-Elisabeth van Stockholm op die winderige zaterdag 10 juli 1993 in Koningsbos de besten waren. Zij hebben het mogelijk gemaakt dat wij vandaag hier bij ons in Stockholm
het grootste culturele treffen in de beide Limburgen mogen organiseren. Wij zullen hun namen nooit vergeten en ik ben gelukkig ze hier nogmaals te mogen vernoemen. Chris van de Beek, Huub Schepers, Erik Voorten, Theo Voorten, Gerard Haberts en Tommy Bobbik. Niet alleen. Onbeschrijfelijk was in Koningsbos vorig jaar de vreugde en het onthaal dat de jongens van Sint-Elisabeth en vooral het winnend zestal nadien in Stokkum te beurt viel, was grandioos. Ongetwijfeld mikt iedere schutterij op de hoogste eer en spant ieder zestal zich tot het uiterste in om te zegevieren. Toch was Stokkum in 93 wellicht voorbestemd om te winnen. Wij vieren immers dit jaar 750 jaar stadsrechten. Voor de officiële opening van het Oud-Limburg Schuttersfeest 1994 verzoek ik de heer Leo Stals, president van het OLS Federatiebestuur. En u allen die vandaag hier zijt, het zij als gast, het zij als schutter, het zij voor te bedienen van de buffetten, of wat het dan ook mogen zijn, ik hoop dat u er veel genoegen aan beleeft. En dat wij met z'n allen strak kunnen zeggen, het OLS in Stokkum was goed georganiseerd en wij hebben het goed ingevuld. Het heeft geleid tot verdere verbroedering en al diegenen die proberen vandaag het mooiste, het eerste, op het beste te zijn. Ik zou zeggen, succes. Laat het een broederlijke sportieve strijd worden. België-Nederland heeft de laatste tijd al wat tot opwindingen geleid. Laat dit tot voldoening leiden voor u allen. En mag ik daarmee het OLS 1994 voor geopend verklaren. Ik dank u wel. Ook de koninklijke schutterij Sint-Elisabeth, die verleden jaar gewonnen heeft en die dit jaar de Oude Limburgse organiseert, is een bloeiende vereniging. Op enige jaren tijd ging haar ledenaantal van 25 naar 75, waaronder veel jonge mensen. Dit ligt ongetwijfeld aan de basis van het succes van vorig jaar. Nogmaals, van harte proficiat. Het Oud-Limburg Schuttersfeest, waar het ook doorgaat, heeft altijd een speciale charme en aantrekkingskracht. Het is een feest van muziek en kleuren, van ontspanning en inspanning, van verbroedering en trots. Nergens vindt men deze unieke combinatie van verleden en heden. Dat is het wat het OLS doet leven en nog doet groeien. En wie dan ook wint, de niet-winnaar gaat verder en hoopt op volgend jaar. Dat ook nu de beste mogen winnen en dan zien we elkaar volgend jaar vermoedelijk in België. Dank u.
mag ik u verzoeken deze eredronk uit te brengen op onze beschermvrouw koningin Beatrix en onze beschermheer koning Albert. Dat zij leven.
Theo Voorter, Awaal, dat is nou echt een werkman, hè. Hij zit bij het Belgisch leger. En die heeft de afgelopen 3 weken nou eens echt kunnen metmaken wat werken is, hè. Dat kunnen ze in het leger natuurlijk niet, hè. Ik heb hem juist nog gesproken en hij zei tegen mij, jong, vanaf volgende week ga ik terug naar het leger. Ten eerste om te werken en in persoon om nog even goed te rusten. Jongens, wie zit daar? Dat is mij ook wel, dat is leuk. Attentie schutterij, we gaan weer verder met de kaveling. Ja. Ja, zet er even aan. Ja, maar dat is de man nog niet. Wat is? Dat is de man. Dit is de les door. Wat zijn nog een?
Dan gaan we nu over tot de prijsuitreiking. Wanneer de schutterij afgeroepen wordt, dan wordt u verzocht om naar boven te komen. Met het hele zestal of met een afvadering. We beginnen met de 10e prijs, Sint-Michael uit Olen. Niemand van Olen, want die hebben vorige week de prijs al gewonnen. Dan de 9e prijs, Sint-Sebastianus Grote Brogel. Sint Laurentius uit Meeswijk. Sint-Sebastianus uit Voerendaal. Mogen wij het winnende zestal op het podium. Alvorens dat we overgaan tot de voorgeschreven vragen zoals dat statutair is bepaald en tot het uitreiken van de prijzen, denk ik dat het goed is dat we nog eens vaststellen dat Stokkum, en dan heb ik het over de schutterij, de stuurgroep en de gemeente, in een willekeurige volgorde, dat die ondanks de grote handicaps die ze hebben gehad wat betreft weer, etc., geweldige voorzieningen hebben getroffen. Laten we dat nog eens duidelijk zeggen. Wij vinden als federatiebestuur dat afgezien van wat kleinigheden die altijd bij feesten zijn, deze mensen inderdaad het verdiend hebben om onder moeilijke omstandigheden een geweldig feest te organiseren. Burgemeester, voorzitter van de stuurgroep, voorzitter van de schutterij, u brengt onze dank wel over. Nu gaan we over tot de huldiging van de winnaars. Voorgeschreven is dat hun allereerste vraag moet worden voorgelegd of zij bereid zijn volgend jaar het Oud-Limburg Schuttersfeest te organiseren zoals het omschreven is in de regels en in dit boek. Ik dacht dat de heer Smeets, de vicevoorzitter van Voerendaal, van de schutterij, daar maar een antwoord op moet geven. Alvorens dat we overgaan tot de voorgeschreven vragen, zoals dat statutair is bepaald, of zij bereid zijn volgend jaar het Oud-Limburg Schuttersfeest te organiseren, zoals het omschreven is in de regels en in dit boek. Ik dacht dat de heer Smeets, de vicevoorzitter van Voerendaal, van de schutterij, daar maar een antwoord op moet geven.
Meneer de president, op uw vraag die ons juist had gesteld, zit Roel Smeet in de gelukkige functie van vicevoorzitter en ook een chefmeester van onze club. 4, met onze ganse vereniging zullen het volgend jaar in Voerendaal een heel mooi OLS organiseren. En dat gaat allemaal goed gebeuren. Er is een extra prijs geschonken door de Federatie van Karabijn- en Pistoolschutters uit Antwerpen. Een mooie klok behorende bij de eerste prijs vandaag. Een medaille van de provincie Limburg, Belgisch Limburg. Een wisselmedaille van koning Albert uit België. Een wisselprijs, de Gouden Buks van de firma Dumoulin uit België. En de wisselprijs meester Frans Hafmans. Dan is er de Oud-Limburgse Schuttersfederatie een nieuw draaiboek samengesteld. Het komt vers van de pers. Het wordt als eerste aangeboden aan de schutterij Sint-Sebastianus uit Voerendaal. Vervolgens komt de overhandiging van de Wij geven hier het woord aan Omroep Limburg. Dames en heren, het is 2-1 voor Italië. Maar door verzin van het hier natuurlijk, verzin hij om de grootste winnaar van het OLS te huldigen. En ze hebben hem gewonnen, ze willen hem en ze gaan hem metnemen. Maar voordat ze hem met kunnen nemen, zullen ze toch eerst de Van Stokkem moeten krijgen. En die Van Stokkem, die maken hem pas afgeven als ze gehoord hebben dat ze de goed behandeld hebben. En daarvoor heb ik hier een oorkonde waarin dat, een charter moet ik zeggen, waarin dat is vastgelegd. En daarin staat beschreven dat de een innoverend jaar heeft beleefd. Want direct na de intocht in Stokkem bleek dat de Schutten het bijzonderwijs achten om de bronzen knaap van ons met de beste bedoelingen in het cachot te gooien. En door de hoge waterstand van de Maas heeft er in december na te vuit gekregen. Al met al moet gesteld worden dat het niet makkelijk is, maar wel mogelijk, dat is in Stokkem gebleken, om tegelijk feesten te organiseren rondom 750 jaar stad en het OLS binnen één gemeenschap nog wel. Stokkem, proficiat nog. En uiteindelijk hebben al die lui die vorige week zondag hier op het feestterrein door die uitzonderlijke hittewoorden bevangen, soepel en efficiënte verzorging gekregen. Ook dat wordt goed geregeld. Nog mijn dank ook aan al die vrijwilligers van het Roodkruis natuurlijk, want die hebben zich ten barste gewerkt. De Schutte van Sint-Elisabeth en iedereen die achter hun stond en die hen geholpen heeft, verdient daarom hoge lof en waardering voor alles wat ze in weerwil van alles hebben gepresteerd. En daarom kregen ze een verklaring van goed gedrag, ondertekend door Omroep Limburg, de Brandbierbrouwerij en de Oud-Limburgse Schuttersfederatie. En die verklaring van goed gedrag is tegelijk de vrijwaring. Zie maar genoeg, en dan vraag ik zo uldigs voor de voorzitter van Stokkem, hoe is er? Of een van het zestal, dat maakt niet zoveel uit, om de over te dragen aan de geldenmeester. De geldenmeester, de schachtermeester, dat maakt het ook. Sorry.
de chartermeester, die maakt nu de loslaten uit zijn kistje en overhandigen aan voelende. Bij deze wil ik dan ook meteen een nieuwe chartermeester vernemen voor Voerendaal, de Arno de Jong, de laatste shirtgenoot. Ik heb hem toch nog met de pakken de post. Ik zal het vragen voor mijn afdeling. Aan de shutter van Voelender dat ze de metnemen naar het eigen dorp. Het zestal van Stockholm, de winnaars van het vorig jaar, zullen nu de bloemen overhandigen aan de winnaars van dit OLS, aan de leden van het zestal van Voerendaal. Bloemen voor de 6 schutters van Voerendaal. En ik wil ook een compliment uitspreken aan het adres van de organiserende schutterie van Stockholm. Want wij van Voerender kennen heel veel. Maar we zijn toch erg gevoelig voor de ambiance waarin we die prestatie moeten leveren. En de organisatoren van dit Shuttersfeest hebben voor die ambiance gezorgd. En ik zou haar op deze plaats ook proficiat willen wensen en waardering willen uitspreken. En tenslotte, wij hopen, en wij zijn ervan overtuigd dat ons dat lukt, om het volgend jaar in Voerendaal een Shuttersfeest te maken wat minstens zo goed geslagen is als dit hier in Stockholm. Op naar het volgende Oude Limburg. Dames en heren, dit was het OLS in Stockholm. De prijswinnaar. En we gaan volgend jaar natuurlijk allemaal naar Voerendaal. Maar blijft u nog wat in Stockholm in deze feesttent? We wensen u allen een prettige vakantie. Voor straks, goed thuis en tot ziens. Dank u wel.